Welkom, dames en heren. En we gaan even kijken. Dus, dames en heren, wat gebeurt hier is dat deceptiveness. Mensen recognize what a Kraefman have gedaan. De geheim van een Kraefman. Mensen en waterman-mensen zijn nou achtergekomen wat een Kraefman heeft gedaan. Mensen krijgen inzicht van het geheim van een Kraefman en zijn vrienden en kennis en wat ze hebben gedaan. Oké? Dames en heren, ik moet je waarschuwen in de weekend. Als je niet zwanger raakt, dan moet je jezelf moeten beschermen. Omdat de kans van één nacht staan of weet je, iemand dat je zit te wippen met ik zie dat gewoon 1 keer geraakt. Dus zorgen, maakt niet uit hoe gestoomd de romance is. Doet je condom op als je wil geen kinderen, omdat de mogelijkheid om jou te zwanger raken is in de weekend. Dus, dames en heren, ik waarschuw je. 7 van Pentacles. De 7 van Pentacles heeft mee te maken met een zaak, some sort of a project, en mensen nou recognize en hebben nou inzicht over een leeuw en zijn kind en some sort of a diefstal en een Kraefman. Geen nieuwe start voor een Kraefman. Mensen recognize hoe ver een Kraefman is gegaan om dingen te doen. De energie van de 6, there is conflicts, and it have conflicts in a corporation institution, conflicts op de workfloor. Mensen krijgen data en informatie en komen achter, daar was helemaal geheim gehouden over. Ik ken op de workfloor, ik ken in een corporate institution, ik ken over een huis. Mensen gaat best wel informatie krijgen en recognize wat echt is gespeeld. Geheim van een Kraefvrouw en de diefstal of een Kraefvrouw is nou boven water gekomen. Deze jonge Kraefvrouw is vanuit het buitenland en krijgt geen nieuwe start in Nederlands vanwege wat ze heeft gedaan. Oké, dit is een situatie waar ze kunnen in Nederland wonen of in België wonen, maar deze vrouw is een kreef. En deze kreef is tussen de leeftijd van 25 en 45. En mensen nou recognize wat deze kreef heeft gedaan en hoe deze kreef heeft gecreëerd some sort of a fraud. Deze kreef en zijn kinderen, oké? Dus there is some sort of a data en informatie dat komt uit en een boodschappenvrouw, een leervrouw en een kreef en zijn kinderen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En mensen nou recognize. Ik zie mensen nou komen achter wat een tweelingvrouw, dat een tweelingvrouw had geholpen. Een watermanvrouw en een tweelingvrouw. Een watermanvrouw hebben some sort of a new story gegeven aan een Leo. En mensen nou recognize dat deze watermanvrouw heeft data en informatie access. En geef deze Leo some sort of a new start. En het komt tot een eind omdat mensen recognize dat de moeder van een Leo is een waterman. En het tower moment is hier omdat mensen krijgen inzicht en nou recognize dat een Leo was niet goed bezig en gaat recognize dat de moeder van een Leo is een waterman. Heleboel conflicts. Deze vrouw, haar kind is nou in problemen en is bij de rechter. En deze vrouw nou heeft conflicts met een ram. Omdat deze vrouw houdt een ram aan voor wat is gebeurd bij haar kind. Dus is een situatie waar deze vrouw laat een ram haar kind geïnvloed. Omdat, ja, je gaat een kind even
iets geven. En nou de kind is in problemen gekomen. En nou daar is problemen omdat de ram in een corporation institution. Geef je kind data informatie of jij zelf geeft je kind data en informatie. En nou problemen is hier. En ik zie voor deze waterman vrouw en haar kind geen nieuwe start. Verdriet is hier voor deze mensen. Omdat deze mensen nou krijgen inzicht van wat is gebeurd. Nou, deze Leo person, mensen gaan recognize dat deze Leo person kunnen kind krijgen voor een Scorpion man. Okay, dus a Scorpion man have some sort of affair met een Leo. Okay, and mensen recognize dat deze Scorpion is de vader van deze Leo. Dus het is een zeer complex situatie. En de connectie met de waterman en deze Leo. Mensen krijgen inzicht dat daar is some sort of a connectie. Vader, deze Scorpion man kan de vader zijn van een Leo. Dus geen nieuwe story komt op voor een ramman. Een ramman en een kreefman. Een ramman, een kreefman en een scorpionman is nou gepakt. Mensen nou recognize dat deze drie man hebben gecollaboreerd en deden dingen dat was niet door de boek. Ik zie dat allemaal zitten te bidden en ik zie dat deze situatie kan zitten om te bidden. Maar omdat deze situatie is gebeurd in verschillende plekken, there is geen weg hieruit, okay? Het is een situatie waar een fraud was gecreëerd. En een kreefman is nou gepakt worden, omdat iedereen hoort de kreefman onderneath de tafel. Informatie is nou boven water gekomen over een leervrouw en zijn kinderen. Geheim van deze leervrouw als stier is nou achtergekomen. Wat is de situatie met deze leervrouw? Verdriet is hier omdat mens is nou achtergekomen dat een watermanvrouw had een leer geholpen om some sort of a new start, een leer aan zijn moeder some sort of a new start te geven. Conflict is hier en ik zie een stembok wordt succesvol over een oneerlijke situatie wat de watermanvrouw heeft gedaan. Want een watermanvrouw geeft aan Leo, haar Leo kind, dat en informatie dat was voor een stembok. Jupiter is in een stembok. Mensen krijgen inzicht van heel veel geld en de overschammelen van geld is zoiets een maagman of vrouw, een maag, had heel veel geld genomen en helpt een ramman en een Leo heel veel geld te verdienen. En nou een ramman en zijn vrienden zijn nou gepakt en mensen krijgen inzicht en recognize dat deze ramman was niet goed bezig. Dus dames en heren, het is als je bent getrouwd met deze mensen, in een relatie met deze mensen. Een ramman, wie is je vader? Een ram en een kreeg van zijn zaken, vrienden en kennis of iets gedaan dat was niet door de boeg. Problematische situatie omdat mensen komen achter dat een Scorpion man probeert some sort of a new start voor zijn kinderen te geven en creëert chaos voor anderen. En mensen gaan nou recognize wat deze mensen heeft gedaan. Geen nieuwe start voor boodschappen en een Leo. En mag nou recognize dat de boodschappen en een Leo hebben ze een heel veel problemen gebracht met soms op de workfloor, een project. Sommige van jullie proberen om family issues op te lossen. Sommige van jullie hebben recognize dat er is informatie, de geheim informatie, geheim data is nou boven water gekomen en mensen krijgen inzicht van wat was aan de hand. En ik zie dat het touwmoment is hier voor een Leo, omdat mensen recognize dat de moeder of een Leo is een waterman vrouw. Dus daar zijn heel veel
Dat gaat hier om. Conflicts met jullie en Ram. De geheim van heel veel geld is nou uit, omdat mensen recognize dat Crave had heel veel geld genomen, dat was niet van ze. Ramman samen met de Crave-man is in een heleboel problemen. 3 zakenman heeft gecreëerd problematische situatie en is nou in een heleboel problemen. Mensen krijgen inzicht van een Leo en zijn kinderen en recognize iets over een bedrijf en een Leo en zijn kinderen. Soms over een zaak wat ze hebben, een Leo en zijn kinderen is in een heleboel problemen. En de problematische situatie is hier voor een Leo en zijn kind. Informatie is nou boven water gekomen over een issue of some sort of geheimhouden thuis of op de workfloor. Jullie komen daarachter. Een Crave-man is nou opgegeven door een waterman vrouw of een Crave-man en zijn vrienden en kennis opgegeven voor wat ze heeft gedaan. Emotional situatie. Als je bent getrouwd met een Crave-man, je komt achter dat de Crave-man heeft geheim tegen jou gehouden. En dit is echt de Crave. Een Crave wil some sort of a new start met jullie en jullie gaan besluiten nee. Dus kan je vader, de kinderen van je vader en je gaat zeggen nee. Geen nieuws van je boodschappen. Sommige van jullie hebben soms soort of relatie met de boodschappen en de boodschappen hebben je kind. Geen nieuwe start. Een touwe moment voor Leo en zijn vrouw en zijn kinderen. Leo en zijn kinderen een einde. Mars is in Leo. En Leo wordt omslagen. Mensen recognize dat Leo is de kind van de waterman vrouw. En there is some sort of instability. De rechter of een waterman vrouw keihard kapot voor het daden wat ze heeft gedaan. Yes, and the rechter recognize that de waterman vrouw heeft een Leo informatie gegeven en daardoor de rechter gaat deze watermanvrouw en zijn kind, de Leo, geen nieuwe start geven van wat ze heeft gedaan. Vrienden en kennis draait de rug omdat jullie zijn stier. Het draait de rug om vrienden en kennis. De stier, jullie stiervrouw, geheim, some sort of a geheim contractual overeenkomst dat jullie stiervrouw had. Ik zie nou problematische situatie, omdat mensen komen achter dat jullie stiervrouw hebben hulp gekregen van een Crave-man. En deze Crave-man had jullie geholpen. Maar nou, mensen nou recognize dat jullie waren niet goed bezig. Sommige van jullie stiervrouw dat is in een relatie met de Crave-man gaat recognize dat deze Crave-man is niet goed bezig. Deze Crave-man had heel veel geheim houden. Oké. Jullie stiervrouw en leervrouw krijgen geen nieuwe start. En als je bent in een relatie met een leervrouw, geen nieuwe start komt op voor deze persoon. Jullie stier recognize dat deze leervrouw en haar kind, de kind kan een tweeling of een boodschappen, had een heleboel geheim. Oké? Dus schrijven mensen, daar is de energie van de ogen prinses en stiermensen, de geheim wat je hebt, komt bovenuit in deze week. Dus wees voorzichtig, wat was daar, omdat de corporation institution gaat nou recognize dat een waterman vrouw is de moeder van een Leo. En de rechter gaat keihard op de moeder van een Leo en de waterman vrouw even kan aanpakken voor daden wat ze heeft gedaan. Oké? Omdat ze zit de puzzel in elkaar te zetten. Ik wens jullie een fijne week. Namaste.